Hoeveelste keer loopt u mee? Ik loop voor de 4e keer mee. Dit is een zonde keer. Zonde keer al? Ja. Dit is de 14e hoor. De 14e? Ja, het lopen is even ander werk. Ne? Ja. Fietsen is prachtig werk. Ik loop dit jaar de wandelafsteek toch voor de 9e keer. Altijd op sandalen. Dan krijgen de voeten alle ruimte, kunnen ze lekker uitademen. Hoe is dat nog toe gegaan? Prima, uitstekend. Voor het waar is het ideaal, dus het weer niks mismaaien en het kon lekker terugstappen. Het weer is ook prachtig, dus ja, wat willen we nog meer? Hoe is het met de voetjes? Voetjes, ja, 1 blaar aan de zijkant, maar dat is niet hinderlijk. We hebben goed getraind, dus elke sneur, de hele winter ren je elke sneur 40 kilometer. Ik merk wel dat ik vermoeide voeten heb, maar ik heb voor me nog goed gelopen. Ik heb 7 km per uur gemiddeld gelopen. Nou, uitstekend. Ken niet beter. Echt waar, die binnen Twente. Ja. Je moet ze wel trainen. Hè? Nou ja, dat zit er wel in. Wandelt u veel van tevoren? Ja, ik wandel het hele jaar door eigenlijk. We hebben zo net naar die tipperarij, hoor. Nijmegen en dit. Ja. En die klap eigenlijk, ja, dat doen we al. En straks daar maandag gaan we fietsen nog. Voor de 54e keer. Oetje. De allereerste afstijgen.